lading is groot bij LDODK. Deze wedstrijd libbert bij alle supporters. En de spanning is om te snijden. Want die grote dream, de finale helje in Ahoy Rotterdam. Voor de Nederlandse titel, die dream, die libbert al decennia. Neer kan de korfbalclub uit de Griek verder als de hele finale. Het is wel een keer tijd om een stapje toch omhoog te maken. Dit zijn de leukste potjes hier. Speel je 18 potjes in een seizoen en doe je het hele jaar het best voor. En niet alleen dit jaar, maar heel je leven eigenlijk al. Ja, en daarvoor, ik denk dat het alleen maar mooi is. Nou, in je hoofd ben je gewoon veel bezig met die wedstrijd, maar ja, echt stress, nee, dat zou ik ook niet zeggen. Het is gewoon mooi. Ik geniet er ook van, dus dat is denk ik een belangrijke boodschap, ook naar de spelers. Want dit zijn de momenten waar je als speler aan mee wil doen en dat mogen wij, dus dat is mooi. Wat voor uitslag? Ik denk 26-23. 22-19. 20-22. 21-23. 24-22. Dit hier kan LDODK nog heel tijd de finale helje. 2 keer winnen van Fortuna Delft. Maar de eerste wedstrijd wint Fortuna. En dus moet LDODK nou net meer verliezen. Al bloeien de supporters de rest eronder. De zenuwen, die vallen bij mij nog wel mee. Ik heb het eerder meegemaakt bij Top ook tegen Fortuna. En dat werd ook een drie keer een potje. En dat wonnen wij ook. Dus dat moeten ze vandaag ook kunnen. Vandaag winnen en dan dinsdag ook weer winnen. LDODK smiet dit seizoen het roer om. Ze trainen middies. De club had het daarmee met de werkjouwers en squan van de spelers bellen. De spelers kennen dan jongens resten. En dat is wichtig voor herstel. Fit de play-offs zien. Ja, we zijn jong en rekbaar, we willen graag. En ik denk dat we gewoon leren van de wedstrijden die we spelen. Fortuna Delft is geen Lietse club. Ze hebben een van de topscorers in de ploeg. Fleur Hoek. En dus is het bij rest 9-10. Een van de supporters krijgt in alle gevallen al gelijk. Ik denk wel een hele spannende wedstrijd. Dat wel. Na het skoft scoort Fortuna terug. Weer Fleur Hoek. Mark LDODK scoort. Meer zelfs als Fortuna. En dus lijkt het eindelijk weer eens de goede kant op te gaan. Time-out. De boel rug zetten en winnen. 24. Njoggentje. Dit is weggevallen. 25-19 voor Ralf Fowler. Ja, super lekker. Na je oude ronde week hier we er zo'n zin in om ze eindelijk te pakken. En we merkten dat we steeds dichterbij kwamen. Eerste wedstrijd hier we eigenlijk weinig kans. Vorige week kwam het nog weer een stuk beter en nu hebben we eindelijk gewonnen. Dus dat is heel lekker. Zo, even bijkomen nu hoor. Ja goed, het is lekker, we hebben gewonnen, alleen we zijn er nog niet. We moeten op naar dinsdag. Ja, maar ja, je had ook kunnen verliezen, hè? Dan was ik klaar. Dat klopt, maar we hebben gewoon een doel en die willen we halen met z'n allen, dus daar doen we het voor. Ik denk goede wedstrijd, 1-1 en we kunnen hem dinsdag verzilveren.